Maar nou zit je weer mooi op het bankje. Om een klein aan werken? Nee, ik ben nog net klaar. Ik wacht hier even op een mixer. Komt het er al haast om? Ik heb nog net zo, maar de bruis dit bereid. Ja, het bloot betonwerk zeker. Zwierwerk. Ja. Nou, beton is net licht. Ben je wat geduldig? Nou, dit wordt eens ongeluk. Dit wordt eens ongeluk. Ja. Hoe langer je innovatie maakt, hoe later dat je ook weer in hoest kan. Ja, ja, als de beton erin zit en we hebben alles gladstrutsen en die, dan gaan wij weer naar huis. Moet je maar daar bij komen, hè? Ja, en dan begeleid ik die hier eventjes om de toer heen, want anders rieden ze dat helemaal om. En er zijn wel eens mensen die zetten de zaak te klem en dan maar wij nog langer wachten. Langomlet is daar de betonman. Ik doe de wand maar rond. Als we gaan naar hem leeg rijden, dan kunnen we maar weer naaien hebben. Dat betonstorten is een secuur putje. Het is net zomaar wat. En het komt correct, want oben moet een soort mensen horen kennen. En dan al die uitstallings en exposities. De basis voor Loon van Taal is stevig. Maar kennen we haast naar huis? Zijn nou eens klaar? Nee, nog net. Oh. Je maakt zeker nog zoiets van deze vrachten hebben.